Oké, nou, Ivan Danenberg, vanavond twee keer gewonnen. Mooi trofee in je handen. Waar heb je morgen het meeste last van, denk je? Want volgens mij heb je wel 6 harde ronden gevochten. Had je dat gevoel ook? Eerste partij viel mee, daar kwam ik redelijk ongeschonden vanaf. Tweede partij, ja, ik voelde me lekker, ik voelde me fit. Ik had geen eigen blessures, waardoor ik de tweede partij ook gewoon lekker kon vechten. Maar misschien heb ik een beetje last van mijn voet, van mijn scheen, dat soort dingen. Niks ergs in ieder geval. Wij praten gisteren na de weging. Toen zei ik dat er de mogelijkheid was dat je tegen twee Thai-vechters zou staan, dat je heel veel zou clinchen. Is toch uitgekomen? Heb je dan nog wel een beetje een gevoel dat je goede gevechten hebt neergezet en dat je met goed gevoel, dat je toch wel kwalitatieve goed gevechten hebt neergezet? Ja, zeker momenten wel natuurlijk. Ja, Thaise stijl, dan verwacht je, je komt al snel in de clinch terecht. Het is eenmaal zo. Maar ik heb gewoon gedaan wat ik moest doen. Lekker veel boksen. En ik had het een beetje verwacht hoor, maar ja, ik ben blij met het resultaat. Ik zei ook al gisteren, 6 maanden geleden twijfelde je nog of je wel door wilde gaan. Nu ben je op top of the moon. Ja, kijk nu. Ja, het is een wereld van verschil. Echt, ik zei het al gisteren, het lijkt alsof ik in de achtbaan heb gezeten. En ja, dit gaan we gewoon lekker zo doorpakken. Het gaat super nu. En dat gaan we gewoon uitbreiden natuurlijk. Waarschijnlijk is er nu geen titelgevecht het volgende. Heb je misschien al in gedachten wat je wil en wanneer je wil, wanneer de volgende keer is? Ik heb nog geen idee, eerlijk gezegd. Dat is aan Glory natuurlijk. Maar ja, ik ben er klaar voor. Ik ben klaar voor het titelgevecht. En wanneer ik aan de bak mag, dan ga ik het, dat word ik vanzelf. Dus ik wacht rustig af. Ik ga even mijn tijd nemen, een beetje bijkomen voor alles. En wanneer ze me roepen, dan zal ik weer klaarstaan. In ieder geval gefeliciteerd en succes voor de volgende gevechten. Yes, dankjewel.